gewoon in mijn broek. Het hele idee staat me gewoon niet aan dat ik zo... Ik vind het eng. Ik vind het gewoon doodeng. Easy, man. Ja, wat nou easy? Nou, gewoon even cool, man. Even niet zo lopen fokken. Dat doe je de hele week al. Ik loop niet te fokken, man. Maar jij hebt makkelijk praten. Jij hoeft de bos niet te gaan vertellen dat je de hele handel kwijt bent... zonder dat je er een penny voor hebt gevangen. Ja, dat was ook wel een beetje simpel van je. Stupid, mag ik wel zeggen. Very stupid. Ja, ja, bijgoochem. Jij had lekker met dat spul in je handen blijven staan. Maar dat was nog geen 5 minuten geleden. Ging dat in de hele kade. Die zag al zwart van de smeres. Nee, maar om het tegelijk aan de haven in te gooien, man... kunnen de vissen er lekker naar kijken. Ja. Had het dan gelijk gezegd, man. Nee, bij de handen. Shit, man. Van, oké, we gaan inbreken bij Sotheby's... en we gaan de middeleeuwse collectie stelen... met gevaar voor eigen leven. Het is een moeilijke klus. We zijn er de hele week mee bezig. Een hele week voorbereiding. En als we de zaak hier eindelijk te pakken hebben... mieteren we het hele zootje zo plons de haven in. Had dat dan gezegd, man, had ik tenminste rustig op mijn nest kunnen blijven liggen. Nee, ik had met dat spul in mijn handen moeten blijven gaan staan wachten op de politie, hè? Nee hoor, agent, het is helemaal niet verdacht dat ik hier midden in de nacht loop met al die dure spullen in mijn handen. Ik ben namelijk kunsthandelaar en ik laat elke nacht mijn collectie even uit en kan eens even een frisse neus halen. Nee, dat had bij de hand geweest. Nee, gewoon, man. Cool, man. Weet je, dat is het nou met jou. Je bent niet relaxed. Nee. Achter een paar kisten, onder een stuk zeildoek, achter een paar trossen. Maar nee hoor, kletsen, de hele zootje zwemmen. Kijken of ze hun B-diploma al hebben. Nou, die zijn nog aan het bordjes duiken, hoor. Dat wordt C-diploma voor die beeldjes. En daar word ik nou zo opgefokt van dat bij de hand gebaargoochem van jou. Beste Skum, het loopt vannacht niet helemaal zoals verwacht. Een juweel van een buit bij elkaar lopen graaien, kwam de smeres en plons de boel naar de haaien. Nou ben ik vergevingsgezind, maar de bos is dat zeker niet. Als we komen zonder buit, wordt die link als dynamiet. En die kleine zal het merken, het zal zijn einde zijn, niet ons einde zijn. Hij zal onze straf beperken, het zal zijn einde zijn, niet ons einde zijn. Bos zal niet erg blij zijn, als die ons ziet zonder buit. Maar door hem de schuld te geven, komen we eronder uit. We zeggen dat die ons verraden, oh de bos zal woedend zijn. Zal zijn einde zijn, niet ons einde zijn, maar zijn einde zijn. Het is niet eerlijk voor zo'n jochie. Zo zal het einde zijn, niet ons einde zijn. Maar het gaat me om ons hachiet. Zo zal het einde zijn, niet ons einde zijn. Medelijden, daar heb onze bos nooit van gehoord. Dus als je mazzel hebt, dan word je enkel maar vermoord. Jij zult slapen tussen ratten in het tochtig kelletje. Zo zal het einde zijn, niet ons einde zijn, maar zijn einde zijn.